En ik vind het ook fijn, burgemeester, dat u er bent en dat u de Jelle Woudstrapaal ook wil onthullen. Jelle verspreidt informatie in het dorp. Dat is tijdens leuke dingen en minder leuke dingen dat hij dat doet. We hebben vandaag de hele entree van het eiland, als je hier aankomt, is opgeknapt. Dus hartstikke mooi. Wagenborg heeft haar gebouw helemaal opgeknapt, helemaal verduurzaamd, zonnepanelen. De entree is wat aangepast en we hebben ook hier de Jelle Woudstrapaal neergezet. Dat heeft Wagenborg gedaan. Dat is onze dorpsomroeper. En die zei eigenlijk moet je ook meteen informatie geven als je op het eiland komt. En hiermee gaan we de paal onthullen. Er ligt wel echt een mooi tafelkleedje weer omheen, hè? Hoppakee. Oh! Staat hij? Ja, mooi. Echt super mooi. Mag ik in 10 seconden misschien deze paal een ode zijn aan die mensen waar Nederland beroemd om geworden is. Die tienduizenden mensen die vanaf 1000 jaar terug onze zeedijken, onze waterwerken hebben gemaakt. En daar heel veel levens bij ingeschoten zijn. Alleen al het Dollardgebied waar 600 gehuchten waren, wat volledig weggespoeld is. Het is allemaal niet vanzelfsprekend. We hebben de beste waterwerken en kustdefensie ter wereld. En het is niet allemaal zomaar. Daar wordt hard aan gewerkt. Ook nu nog, dag en nacht soms. Laat dit een ode zijn aan al die mensen die daar hard voor hebben gewerkt en ook offers hebben gebracht. Dankjewel. Mooi. Maar is de familie ook trots op u nu, de familie Woudstra? Of? Nou ja, ze zijn allemaal meegekomen. Ja, die vinden het allemaal mooi. Ja, ik ben hier geboren en getogen. En wat is een eilander? Ik weet het niet. Dat is moeilijk. Maar mijn moeder komt van geschiedenisher van Schiermonnikoog. Mijn vader van Ameland. Mijn zuster is op Vlieland geboren. Ze hebben op Terschelling gewoond, in de burgemeester Redekerstraat. Dus ze zijn gewoon vertegenwoordigd altijd geweest op de eilanden. Dus je hebt het eilandgevoel. Ja. Ook als je met je buurtgenoten en andere eilanders, ze willen bij wijze van spreken dood nog niet op jouw eiland liggen, op de andere zandplaat. Maar ze zijn wel heel erg geïnteresseerd. Hoe is het eigenlijk met die? Hoe is het met die? Hoe is het met zo? Ja, dat zijn allemaal mensen die, uiteindelijk hebben we allemaal hetzelfde probleem. Het water, de wind, de stormen. En dan praten we, bellen we met elkaar. Ligt er bij jullie al wat op strand? Ja, oh, mag ik dat ook?